Una cosa che non per fare fin di settimana a Kita è tucce refrescante per chiquito e grandina para una banda. Eta dushi, eta baja bonde en calor y eta en diferente sabor. De encuadro de un healthy lifestyle eta fit perfecto. Produci na Aruba mes, pero que standaard na internacional. E ice cream de Picobello ting e toque que é único e diferente. We gebruiken natuurlijke ingrediënten, Nederlandse melkpoeder en Italiaanse smaken. En ons ijs wordt gepasteuriseerd en homogeniseerd. Het bevat geen conserveringsmiddelen, maar doordat het gepasteuriseerd en gehomogeniseerd wordt, is het zo romig en hebben we minder vetpercentage als Amerikaans ijs, de helft minder vet. Het wordt verkocht momenteel in twee varianten, een literverpakking en een 225 milliliter. En het wordt verkocht in 120 minimarkets en supermarkets op het eiland. Onde we por hanje saki? We zijn in januari daarmee begonnen voor een kleinere verpakking, met name voor ice cream to go. En dat wordt inderdaad verkocht aan supermarkets, minimarkets, maar ook aan kleine refrigeria's, kantines en ook andere outlets, bijvoorbeeld hospitaal. Naturalmente, não tem nada mais doce que desfrutar de ice cream que lo satisfacebo e no mesmo momento sabendo de que ingrediente não está que está trajado já. E a seguridade que o ice cream aqui lo tá bom para a saúde. E Kiko, tá boa ventaja de mais grande? E não tá solamente ba completamente bom, sino é tem menos vet e é tá gluten free. Ons ijs wordt dagelijks vers gemaakt en iedere week leveren wij aan supermarkets, minimarkets, zodat iedere week er vers ijs te koop is. Busca bo Picobello na bo supermercado preferi. Picobello está situado na Schotlandstraat 64. FMB